samen sta je soms nog stil, omdat je wilt weten hoe het met me gaat. Iedereen maakt wel eens een fout in zijn leven. En, nu maak je geen vrienden met de Leeuwarders, hè? Nee, het verhuizen was de fout niet per se. Maar de persoon waar ik bij in ben getrokken, dat bleek later een foute keus. Maar Ja. ik ben blijven hangen en ik heb het hier hartstikke naar mijn zin. Oké, ja. Berlijn, ook in verband met de muziek of was je daar voor een andere reden? Nou, toevallig ben ik... Ook voor de liefde? Ben ik daar ook, ja. Jij me losgelaten, geen zorgen in je hoofd. En voel je nu vrij? Een praktische droom is een theatertour doen of ooit op Concert at Sea spelen. Dat lijkt me heel tof, want dat is in Zeeland. Ja. Een niet zo praktische droom is een theatertour. Dat is wel echt mijn doel momenteel.